chef Stef en we gaan vandaag grumelenvlaai maken. Wat hebben we allemaal nodig? Een beslaagkom en een deegroller, custard, melk en suiker, meel en boter, gist en vanillesuiker, een weegschaal en een moordbeker en vlijvorm. We hebben een tip gekregen van Henk, een vlijvorm met een losse boeien. Goed, nu gaan we beginnen. We beginnen met 500 ml melk. 34 gram custard. Zo, dit is 34 gram. Nu 40 gram suiker. Hier gaan we nu de pudding met maken. De custard in een kummetje. Ik doe vooral een beetje melk in. Dan maken we er een papje van. We gaan nu de suiker en de rest van de melk heet maken. Maar wel warm is. Nu doen we de custard erin. Nu moeten we nog wel even doorkoken. Ongeveer 3 minuten. Zo, de pudding is klaar. En we moeten afkeulen. Waardoor we nu een beetje folie hebben. Daarom komt er ook geen velk op de pudding. Nu gaan we de grumelen maken. 150 gram boter, 200 gram meel en 150 gram suiker. De boter erin. Met maat kleine stukjes maken. Nou moeten we goed knijden. Zo maken we de grumelen. De grumeltjes zijn klaar. Zo, nu gaan we de boom maken. 250 gram meel in de kom. 15 gram gist. 50 gram boter. 20 gram suiker. 100 milliliter melk nodig. Allemaal nodig om het deeg te maken. Gist in de kom. Doe een klein beetje in de melk. Dan maak ik een pakje van. Dan maak ik de rest erin.
heel goed knijden. Je moet de deeg goed rijzen. En nu komt de tweede tip van Henk. Vorm goud invetten. De deeg het gerijst. Doe een beetje meel op de keuken. Dan de deeg goed uitrollen. De deeg is goed uitgerold. Doe de deeg in de vorm. Dan met de rol eroverheen. Even rijzen. De oven veel verwarmen met 220 graden. De fourchette manchettes en de bonen. Nu over de pudding erdoor. De gruwelijkes doen. Minuten op 220 graden. Ik heb ook nog een paar kleine groene blaadjes gemaakt. 10 minuutjes alles laten afkoelen. Na 10 minuten kunnen de bladen uit de deur. Door de tip van Henk, nu ging de vlaai super goed uit de vorm. Dank Henk. Het recept heb ik van opa René. Daar kan ook lekkere vlaaien maken. Tot de volgende keer. Schrijf in de comments wat ik de volgende keer kan maken. Hoi!